Ik vis van nu 1976. En mijn broer van 83, 84 ongeveer. Dus hij had altijd visken, of altijd. Het eerst bij de timmerman weg, maar later had hij altijd visken. En mijn paak en de zoerpaak en ja, die vanuit Laaksem. We hebben ze helemaal gespecialiseerd op Laaksemer bot. Die viskerijen op snoekbeers en beers en die scupvis, dat was er elk jaar minder. En wij konden lang niet maken, maar die grotere vaartuigen, die vallen met netten uit. En toen kwamen er wel aardig bot. Dus we dachten, nou, dan doen wij wat anders. We beginnen voor bot. 28 juni kregen we samen in één keer bericht dat we 85% inleveren moesten van onze aantal netten. Nou ja, dat is voor u bloeden dan 8 netten bloeden er dan oer. Normaal visken wij altijd maar 24 tot de 30 netten ongeveer. Als het 8 netten oer bloeden, dan is er wat einde verhaal. Als het tenminste minder vangst wordt. Als je hier het masterplan opstelt, maar het gaat alleen maar op scupvis. En hoe bot we net praten erin, in dat hele plan net en in de brieven van het ministerie net. Dus dan tekenen wij bezweren, want bot is geen scupvis. Dus wij snappen niet waarom er op bot beperkt worden moet. Het is geen scupvis, nou, er zit geen scubben op, die had bij de plaatvissen. We willen zo lang mogelijk volhouden om vanuit Laaksem te vissen. Het is het is een lege haven en het is mooi werk.